Weet je, als je jong bent, kun je door een heleboel dingen heen rennen. Maar als je de 50, 60 passeert, moet je het rustiger gaan doen. Want jonge mensen kijken naar het leven door de vooruit. Mensen van 50, 60 en meer kijken naar het leven door de achteruitkijkspiegel. Als je in de 20, 30, begin 40 bent, kijk je naar het leven door de vooruit. Je bent prima, je haar is nog zwart, je ziet er goed uit, mensen draaien om als je binnenkomt. Je kunt je alles herinneren wat je wilt herinneren. Je kunt opspringen wanneer je daar zin in hebt. Maar als je het leven vanuit de achteruitkijkspiegel begint te bekijken, moet je het rustiger aandoen. Want als je uit bed komt, kun je niet zomaar meer uit bed stappen. Je moet je benen schuiven om ze op de grond te krijgen. En even gaan zitten en nadenken over waar je alweer bent. En dan duurt het even voordat je op gang komt. Je gaat een kamer binnen bijvoorbeeld en je bent vergeten waarvoor je daarin ging. Je zoekt je bril terwijl je die hebt op je hoofd. Je zoekt je mobiele telefoon en je bent ermee aan het bellen. Jonge mensen rennen. Oudere mensen lopen en als je loopt kun je de meeste dingen zien. Je kunt meer horen, want als je het leven in de achteruitkijkspiegel begint te bekijken, begint er daar beter uit te zien dan hier. Want je hebt het leven vol pijntjes en kwalen meegemaakt. De ene dag goed en de andere dag slecht. De ene dag blut en de andere dag geld. Als je het leven in de achteruitkijkspiegel begint te bekijken, begin je te beseffen hoeveel zegeningen God of het universum je hebt gegeven en in plaats van te huilen om wat je niet hebt, leer je God te danken voor wat je wel hebt in plaats van te klagen over wie er uit je leven is verdwenen en dank je God of het universum voor wat en wie er nog over is in je leven. Gewoon, dit is het.